is, zou ik je heel even vragen om nog heel eventjes door te mogen spelen. Gewoon zachtjes. Ik had net een indruk. En ik denk dat het voor sommigen van jullie hier is. En ik denk dat we het gewoon gaan delen. Ik wil dat je kijkt naar de dingen die ik voor jou gedaan heb. Want in mij kan je zoveel vreugde vinden. In mij is er zoveel blijdschap en zoveel vreugde. Vanavond hebben we ook een hele bijzondere spreker in ons midden. Het is een beetje een jonge gast. Net als ik. Jomer, mag ik jou naar voren halen? Ik ken Jomer helemaal niet. Ik leer hem vanavond kennen. En als ik hem zo zie, als ik hem zo ontmoet heb vanavond, dan zie ik gewoon een spontane gast die van Jezus houdt en die niets lievers wil dan Jezus liefde uitdragen. En hij wil je daarmee dienen, hij wil je daarmee bereiken vanavond. Dus ik wil graag voor jou bidden, vind je dat oké? Ja? Oké, Vader, dank u voor Jomer. Dank u, Heer, dat u hem hier gebracht heeft, Heer. Heer, dank u dat u een boodschap op zijn hart gelegd heeft voor vanavond. Heer, ik wil hem zegenen met rust, zegenen met vrede. En ik bid, Heer, dat elk woord hier die voorbereidt, dat het op zijn lippen zal komen in de naam van Jezus. Heilige Geest, wees al met in Jezus' naam. Mijn naam is Jan Belstra. Ik kom uit Den Bouden. Ik ben 21 jaar oud en ik ben vanavond uitgenodigd om hier te komen spreken. En mij werd ook over een thema te spreken die, wat me echt enorm aanspreekt. Ik ben gevraagd om het te hebben over genezing. Vorig jaar begonnen met genezingdiensten in Dokkum. Het is een stad bij mij in de buurt. En er gebeuren mooie dingen. Er gebeuren bijzondere dingen. Het is nog niet zo groot. Afgelopen keer was in februari. Ik doe het altijd de laatste vrijdag van de maand. En er kwam een vrouw naartoe en die vrouw die had problemen met haar maag. Ze had een buikprobleem. Ze was er ook aan geopereerd en ze kwam die avond in de verwachting dat God haar zou genezen. En op een gegeven moment mocht ik voor die man en heel zijn huis in de Heer Jezus geloofde. Er was als het ware een kleine opwekking in zijn familie gaande. En dan staat er in vers 48 staat er iets opvallends. En dan zegt Jezus: als u geen tekenen en wonderen ziet, zult u beslist niet geloven. De oogst is wel groot, maar er zijn weinig arbeiders. Bid daarom tot de Heer van de oogst, dat hij arbeiders in zijn oogst uitzendt. Jezus die zag de oogst en hij zag dat de oogst groot was. Jezus was op dat moment de enige arbeider.